De grootste zwaardigheid is dat sommige huisjes, toch Elkien, die worden het mee bewennen, worden het opknapt en dat we rare plakken in de bodem. Ze blijven het dorp natuurlijk delen. Op deze manier. Als wij niks meer investeren, dan komt er niks meer bij. Dus het dorp blijft wel. Daar gaat het dus helemaal net om, maar de trosstroming is er nog net meer. En dat vind ik wel belangrijk. Leefbaarheid valt of stiet, nevens de inwoners van Jesterlittens, maar goede wenningen. Elkien zal in het dorp minder investeren in hierwenten. Hetzelfde geldt voor andere dorpen in Littensradiel, liek als Reehoes. Het Lietse dorpje had zo'n hierwenten, die het alle jaar verkocht worden zullen. Als we dus de huurwoningen konden behouden, dan zijn we er heel blij mee. Want het is een doorstroming. Iedereen in het dorp hier heeft bijna in die huurwoningjes gewoond. Want ze gaan trouwen en een leuk huurwoningje, en dat verplaatst zich dan naar de andere woningen. De gemeente organiseerde juist een speciale joen om je met dorpsbewoners over te praten. En dan vind je dat meesten zeggen, ja, als die wenningcorporatie net meer dwaan kan waar die voor opjocht is, dan moeten we zelfs aan de slag. En die zei, nou, dan begin ik zelfs een hele Lietse corporatie. Nou, en zag jij je dus van alles om je heen. En meesten die inspireer je me koor dus ik. Dus we hopen dat na Sanjoen dat parteer verder gaat. We probeerden dus wel om dus die optie te onderzoeken. En we hebben ook met verschillende andere dorpen gesproken. Financiering. We willen graag. En ook andere dorpen hebben dus, zitten slecht bij kas. Dus welke bank gaat ons financieren? Dat is ons grootste probleem. En wij zouden graag willen dat er dus huizen kwamen voor oudere mensen. En dat er slipkamer onderkomt. En daar wil je dus wel belangstelling voor. En daar wordt gewoon doorheen walst. Het is ik net voor iedereen meer op te brengen om wat te keerpje. Dus ik denk dat de tijd voor redelijk betaalbare hierwend dat het hier wel noodzakelijk is.